In de Laswal omeren biedt het hier net mogelijk voor Sinterklaas. En waar is Sinterklaas, Piet? Sinterklaas is op een boot, hè? Met de boot is hij er niet? Hij komt, die rijdt rondjes met de boot. Sinterklaas is op een brandweerboot. Ja. Hier op de weg? Nee, er is een auto. Oké. Gelukkig wie borgmeester Jeroen Gebben bereid om Sinterklaas op te helpen en naar het centrum van Burgum te brengen. Nou, wat ben ik niet blij hier te zijn. In Burgum. Ja, Want ik woon hier. met een brandweerboot, hè. Het is heel jammer dat ik niet mocht aankomen bij de Loswal. Maar de burgemeester heeft het geregeld als hoofd van de veiligheidsregio dat de reddingsboot van de brandweer mij heeft opgehaald. Nou, dat is helemaal super van de burgemeester. En zo kan ik toch in Burgum zijn. Ja, En wat vinden jullie van Sinterklaas? Leuk. Leuk? Wat is het leukste van Sinterklaas? Dat cadeautjes. Gaan we de school al opzet? Nee, dat Nee? doen we Joeka. Oh ja, Sinterklaas weet ik nog net, hè? Gooi wat in. Gooi wat in. Dank u Sinterklaasje. ik zou zeggen tegen alle kijkers, vanavond schoolopzet. Zeker weten. Met veel lekkers. En mooie cadeaus.